what's around the next corner. Ja mensen, vorige week heb ik op Facebook gezet dat we aan het stadsbad in waren en dat er geen ingang was, maar je kon aan de ene kant een hoek zien en aan de andere kant een hoek aan de achterkant, maar ik wist niet dat dit tussen die twee hoeken lag, uit het zicht verscholen. Oh, en ik ruik gewoon de binnenkant van dat gebouw al. Riekt het? Mocht. Man, ik hoop dat dit een schone gaat worden. Dit moest allemaal heel onopvallend gebeuren, daarom hebben we de gewone camera mee en niet een Osmo, dus het spijt me dat de beelden niet gestabiliseerd zijn. Oh shit ja, kijk, werkplaats met een smeerput daar. Oh, en daar zit gewoon een gat in de draad, zeg. Machtig. Ja. Oké boys, we zijn binnen geraakt. Toch wel met dank aan Edu Hofstra, echt bedankt voor de nuttige tip, want we waren bijna vertrokken, maar die heeft onze wanhopige film gezien op Facebook en die heeft me direct gecontacteerd. Dus duimpje omhoog voor Edu. Zie je, dat is een oude elektriciteit. Dit was echt een hendel voor de hoofdstroom aan en af te zetten, hè? Wat? Dat is nog echt. Tssst. Dit is scary. De stad heeft hier kosten nog moeite gespaard om dat hier dicht te maken, maar er is altijd wel één ingang. Het spannende aan dit verhaal is alleen, is die ingang door urbexers gemaakt, of door een bende junkies die hier zit. Ik zweer het, ik verwacht hier ieder moment iemand. Dat is hier fucking scary, man.
zit dus nog volk, maar we zijn niet zeker of er mensen van hier zijn. Ik bedoel junkies of urbexers. Dat is raar, want je verwacht hier overal een zwerver, hè. Ik hoor die mannen niet meer. Dat is fucking scary, jongen. Zeg je dat? Ik denk dat ik nog maar zelden op zo'n scary locatie heb gezien. Dit is wel geschift, mannen. Dit is echt geschift. Dit is veel dieper dan het 3 meter badsen. Ja, maar dat is afgesloten. Kijk, er hebben platen tussen gezeten, hè. Die zijn wel weg. Daarboven ook, zijn ook kleedkamers. Wat een gigantisch zwembad. En hoe heet is het hier? Of is dat van de spanning?
Een creepy douchelokalke zo. Alles is hier zo donker, alles heeft hier echt... Shit jong. Horror written all over it. Ik ben blij dat ik in dat gigantisch gebouw zo'n grote open ruimte gevonden heb, want als dat allemaal van die kleine lokaaltjes waren, dan had ik hier nooit op mijn gemak geraakt, denk ik. Toch goed dat we hier nog binnen gerokt zijn. Ja, echt waar. Thumbs up voor Edu, jongen, echt. We waren bijna doorgereden. Ha, kijk, waar de spinnenwebben. Kijk hier gebrand. Oh ja, zo'n scheen. Dat eet hier gebrand, maar wat eet er dan gebrand? Maar alles, kijk, die panelen, die zijn, alles is hier afgefikt, wat hebben ze gedaan? Die hoop hout hier in dat midden hier in een fik proberen steken, of wat? Shit, jong. We zullen eens verder op stap gaan en zien of dat er hier nog iets te zien valt. Dit waren de kleedkabinetjes. Die zullen wel gesloopt zijn. Die zullen wel niet uit zichzelf naar beneden komen. Ik denk dat we het hier gezien hebben in dit stukje. Want hier is een trap naar beneden terug. Ik denk dat deze best lang als stukjes. De rest is even hier. Maar als je op Google Maps kijkt, dan zie je dat er zo twee vleugels zijn. En waarschijnlijk in ene vleugel het zwembad. Dan is het alleen maar een zaak van naar die andere vleugel te geraken. En ik denk dat die aan die kant ligt. Kijk, een horrorlift. Helemaal uitgebrand. Zie je dat je niet over die toppen op de grond valt. Ah. Een trap. Een vette trap, ja. Dit was een hoofdingang van het gebouw. Ja, dit is de voordeur. Hier ligt nog een stuk achter, daar moeten we subiet anders eens gaan kijken. En hier is een andere vleugel, maar ik ben wel eens benieuwd wat dat daar dan nog is, want die is even groot als dat zwembad. Zot. Fucking scary, ja. Oh my god. Oh my god. Dat is precies nooit niet afgewerkt. Twee zwembaden in één complex.
Ik weet dat niet, ja. Dat snap ik niet goed. Dat is wel fucking vet, ja. Maar dat is nooit gebruikt. Kijk, er ligt een goot beneden. Ze hebben hier zelfs nog geen tegeltjes in geplakt. Misschien vind ik daar wel wat extra informatie over of zo, dat dat de bedoeling was, maar dat er dan, weet ik veel, een brand geweest is of zo. Waarschijnlijk tegen dat jullie de film zien en nu aan het kijken zijn, zullen jullie wel al het tekstje aan het begin van de film gekregen hebben. En ik hoop echt dat ik iets meer vind hierover. Dit is best wel een scary place, ja. De stoel gaat met de bank. Ja, in een gewone stoel. Hoe is hij er eigenlijk gehangen? Hoe kun je in godsnaam die stoel daar hangen? Dat snap ik ook niet. Hier kan jij zitten, ja. Ik ga er niet op wandelen, want ik heb het gevoel dat... Maar wel. Heel die muur beweegt hiermee. Gaan we erop wandelen? Ja, zeker. Ja? Waarom niet door? Hè? Waarom niet door? Dat je hier toch dichter tegen de muur loopt. Als je een stapel krijgt, dan loopt dat toch naar beneden. Oké, ja. Oké, ja. We hebben het hier wel gezien, zeker. Denk het ook. Het wordt ondertussen al later en later. En we zitten nog altijd best een heel eind van België verwijderd. Allee, van België is het niet, maar wel van het Waasland. Tussen die twee zwembaden ligt nog een complex. Ik zie hier al een liftje van in een keuken precies. Oh, hé. Hey. Kijk jong. Van die speciale verzorgingsbaden. Och. Dit gaat een soort thermen sauna gebeuren zijn, denk ik. Hier staat zo'n mega speciaal bad, waarschijnlijk zo voor gehandicapten of ja, hulpbehoevenden alleszins in te verzorgen. Wow. Kijk, hier ook een speciaal bad. Ja, allemaal speciaal jongen voor gehandicapten of zo. Hier, sauna. Hier is de sauna geweest, zeker weten.
Ga ik het voor voeten te wassen of zo? Ja. Hoe vet is dit weer al, hè? Hoe lang is dat hier gekomen zien? Ja. En goed dat de Neddo ons net op tijd verwittigd heeft voordat we net een Burger King buiten waren. Anders waren wij gewoon weer doorgereden. Nog een snel dan doen. Nog samen? Nog samen. Nog samen. Oh. Dan is er nog één ding dat ik eens wil zien hier, en dat is die vette trap hier, hè. Geen idee. Dit voelt wel allemaal erg unsafe aan. Ja. Ik weet, hier staan het staat hier vol met voetstappen, daar is een laddertje. Daar kun je op het dak. Maar mensen, alsjeblieft kijk wat er met het dak hier gebeurd is. Ik ga er echt niet op wandelen. Als je hier doorvalt, lig je helemaal beneden in dat zwembad en ik zou van de rand van dat zwembad er nog niet in willen vallen, laat staan van op het dak. Ik vind het hier ook al hoog. Als er klauteraars bij zijn die onze films bekijken, dan zou ik zeggen, jongens, kom naar hier. Road to Decay, ik weet dat jullie graag op de daken klauteren en zo. Kom naar hier, dit is heaven. Maar ik wil nog heel thuis geraken vandaag. Dus ja. Alright boys. Dat was hier best een very scary, creepy locatie. We zitten hier ver van huis, we weten hier niet de situatie van de buurt en zo, maar al bij al, niemand tegenkomen, rustige explore en meer dan de moeite waard. En 2 fantastische zwembaden gezien. Zeker weten. Ik zou zeggen, we zien jullie weer al in de volgende film jongens, tot ziens.